Op dat moment, toen het tran van Helena de Tolksen, van de verlaten vleugel raakten, brak het 15-jurig, stilte in een melodie die de hele de wereld, deed stilstaan om te luisteren, manger om te begrijpen hoe we hier terecht zijn gekomen, moeten we 3 uur terug zijn, toen Helena de Vries, 42 jaar oud, publiekelijk werd vernederd in de hoofdhal van het Nationaal Conservatorium. Gekleed in haar grijze schoonmaakuniform, hield zij een dweil vast met trillende handen, terwijl de artistiek directeur, maestro Anton van de Meer, wies naar een kleine vlek op de Italiaanse marmeren vloer alsof het een misdaad tegen de mensheid was. Dit is onacceptabel, Helena. Absoluut onacceptabel. De stem van de maestro galmde door de immense hal, opzettelijk hard genoeg zodat de passerende studenten en docenten elk woord van minachting konden horen. Zijn kleine scherpe ogen schitterden van rede voldoening. Dit conservatorium ontvangt illustere bezoekers, sponsors internationale artiesten. Hoe verwacht je dat we onze reputatie behouden met dit soort nalatigheid? Helena hield haar ogen op de grond gericht, maar niet uit schaamte. Het was een overlevingsstrategie die ze in 15 jaar werken op die plek had geperfectioneerd. Als ze Augusto niet in de ogen keek, als ze niet antwoordde, als ze onzichtbaar bleef, zou de storm misschien sneller voorbij zijn. Haar door hard werken gekalde handen knepen de stiel van de dweil vast, totdat haar knokkels wit werden. Kijk me aan als ik met je praat. Het bevel klonk als een zweepslag. Helena sloeg langzaam haar ogen op, en voor een ogenblik voelde Augusto iets vreemds. Er was iets in die bruine ogen, een diepte die niet paste bij de functie die ze uitoefende. Maar hij wuifde het gevoel meteen weg. Je bent hier uit liefdadigheid, vergeet dat niet, zonder referenties, zonder formele opleiding. Een vrouw van jouw leeftijd, waar zou je anders werk vinden? De passerende studenten vertraagden hun pas, sommigen fluisterden met elkaar. Helena kende die jonge stralende gezichten, vol dromen die ze zelf ooit had gekoesterd. Ze zagen haar alleen als de onzichtbare vrouw, die hun voetafdrukken wegveegde, hun afval opruimde, die bestond aan de periferie van hun gouden werelden. En misschien was dat maar beter ook. Het spijt me, maestro van de Meer. Haar stem was bijna een fluistering. Het zal niet meer gebeuren. Ah, maar dat zal het wel, Helena. Dat zal het altijd doen. Augusto naderde, zijn stem verlaagde tot een intiemer en op de een of andere manier vreder toon. Want mensen zoals jij kunnen niets anders doen dan wat ze al doen. Het zit in hun aard. Op dat moment brak er iets in Helena. Het was niet de eerste keer dat ze zulke woorden hoorde, maar iets in de manier waarop hij mensen zoals jij zei, wekte een pijn op die ze zo diep had begraven, dat ze bijna vergeten was dat die bestond. Haar handen begonnen te trillen, niet uit angst of woede, maar uit een zo intense heimwee dat het fysiek pijn deed. Plotseling was ze weer 15, op een andere plek, in andere tijd. Het kleine appartement waar ze met haar oma Carmen was opgegroeid, rook altijd naar koffie en het goedkope parfum, dat de oude dame bleef gebruiken, zelfs zonder ergens naartoe te gaan. De verticaal staande piano, vals en met een paar vastzittende toetsen, nam bijna de helft van de krappe kamer in beslag. Het was een erfenis van Helena's overgrootmoeder, een van de weinige waardevolle dingen die het gezin had kunnen behouden. Muziek is taal, mijn kleindochter, zei Carmen, haar gerimpelde handen kitsend Helena's kleine vingers over de toetsen. Het gaat niet om het duurste instrument of de beroemdste leraar, het gaat om wat er uit je hart komt en het hart van anderen raakt. Helena herinnerde zich de eerste keer dat ze echt speelde, niet alleen toetsen indrukte volgens een partituur, maar echt speelde. Het was een eigen compositie, geboren uit een verdrietige middag, waarop ze ruzie had gehad met klasgenoten op school. De vingers vonden de tonen vanzelf, alsof ze altijd al wisten waar ze moesten zijn. De melodie die eruit kwam was melancholisch, maar had ook een vreemde hoop en licht aan het eind van een erg donkere tunnel. Carmen huilde die dag. Je hebt een kave, Helena. Een zeldzame kave. Maar gaven betalen geen rekeningen. Toen Carmen stierf, was Helena 17 en had ze geen naaste familieleden. De piano werd verkocht om de begrafenis te betalen, samen met bijna alles wat waarde had in het appartement. Helena vond zichzelf alleen in de wereld, zonder geld om haar studie voort te zetten, zonder perspectief dan banen die alleen haar handen en haar bereidheid om onzichtbaar te blijven vereisten.
Haar eerste baan was in een lunchroom, daarna in wasserette, vervolgens schoonmaakwerk in kantoren. En uiteindelijk, 15 jaar geleden, kreeg ze de baan in het Nationaal Conservatorium. Ironisch genoeg was het de plek die het dichtst bij haar oude dromen kwam. Elke dag, terwijl ze de klaslokalen schoonmaakte, hoorde ze fragmenten van lessen, studenten die oefenden, docenten die technieken corrigeerden. Het was een zoete marteling, als honger hebben en in een bakkerij werken. Het ergste was dat ze in de loop der jaren was opgehouden te voelen. Niet opzettelijk, maar als afweermechanisme. Bij elke vernedering, elke minachtende blik, elke keer dat iemand over haar sprak, alsof ze er niet was, scheidde een deel van Helena zich af, totdat ze na meer dan een decennium zelf begon te geloven dat Augusto misschien gelijk had. Misschien was ze echt niets meer dan dit, een vrouw van middelbare leeftijd zonder formele opleiding, bestemd om de voetafdrukken van anderen schoon te maken. Er waren geen woorden, alleen vocale klanken die de instrumentale melodie aanvulden. Het was alsof ze met de piano converseerde, twee stemmen die zich in een intieme en krachtige dans verweven. De muziek sprak over verlies en wedergeboorte, over begraven dromen en herleefde hoop, over een vrouw die vergeten was wie ze was, maar zich nu weer herinnerde. Toen de laatste noten in de lucht verdwenen, was de stilte die volgde absoluut. Helena hield haar handen op de toetsen, niet durvend naar de twee mensen te kijken die haar observeerden. Ze had zichzelf volledig blootgesteld, haar hart geopend op een manier die ze al tientallen jaren niet meer had gedaan, en nu was ze kwetsbaar, wachtend op het oordeel. Het was Claire die de stilte verbrak. Mijn God, haar stem zat vol emotie, en toen Helena eindelijk haar ogen opstak, zag ze dat de oudere vrouw zichtbaar ontroerd was. Claire naderde de piano, haar handen trilden lichtjes. In 30 jaar lang talenten zoeken over de hele wereld, nooit iets dergelijks gehoord. Ze keek Helena recht in de ogen. Je bent niet alleen getalenteerd, je bent een wonderkind, een laatbloeier, maar een wonderkind. Anton, die tijdens de hele uitvoering zwijgzaam was gebleven, vond eindelijk zijn stem. Zij speelt aardig voor een amateur, maar laten we realistisch zijn, houd je mond. Claire's bevel werd uitgesproken met een kilheid die Anton deed terugdeinzen. Je begrijpt niet wat je zojuist hebt meegemaakt, toch? Deze vrouw heeft een gave die haar betalende leerlingen nooit zullen hebben. Ze heeft iets wat je niet kunt leren, ze heeft ziel. Helena voelde de tranen over haar gezicht stromen. Niet van verdriet, maar van iets wat ze niet kon benoemen. Het was alsof een deel van haar dat 15 jaar geleden was gestorven, langzaam weer tot leven kwam. Wat is je volledige naam? Vroeg Claire. Helena de Vries. Helena, luister goed naar me. Claire knielde naast de pianobank op ooghoogte met Helena. De Internationale Stichting voor Opkomende Talent organiseert volledige studiebeurzen voor uitzonderlijke muzikanten, ongeacht leeftijd of afkomst. Zou je geïnteresseerd zijn om professioneel muziek te studeren? Helena voelde alsof de grond onder haar voeten wegschoof. Ik ben 42. En dan, Brahms publiceerde zijn eerste symfonie pas op 43-jarige leeftijd. Je hebt een zeldzaam talent en een emotionele rijpheid die jonge muzikanten tientallen jaren nodig hebben om te ontwikkelen, als ze het al kunnen. Claire nam Helena's ruwe handen in de hare. Maar je moet één ding begrijpen, dit wordt niet makkelijk. Je zult harder moeten werken dan je je kunt voorstellen, je zult vooroordelen moeten overwinnen, je zult in jezelf moeten geloven als anderen aan je twijfelen. Helena keek naar Anton, die duidelijk in shock was, zijn expressie wisselde tussen ongeloof en iets dat bijna op angst leek. 15 jaar lang had hij Helena behandeld alsof ze onzichtbaar, inferieur wegwerpbaar was. En nu, ik wil het proberen, zei Helena, haar stem voor het eerst in decennia krachtwinnend. Ik wil het heel graag proberen. Claire glimlachte, een oprechte warme glimlach. Dan laten we beginnen. Morgen kom je hier niet als schoonmaakster. Je komt hier als mijn protégé, als een serieuze muzikus die respect en kansen verdient. De transformatie die volgde was niet onmiddellijk of gemakkelijk. Helena moest leren navigeren, in een wereld die haar altijd had buitengesloten. Ze moest een zelfvertrouwen ontwikkelen, dat systematisch was vernietigd. Ze moest niet alleen muziek opnieuw leren, maar ook hoe ze zichzelf moest zien. De eerste maanden waren bijzonder moeilijk.
Velen op het conservatorium verzetten zich tegen het idee dat de vroegere schoonmaakster nu een serieuze studente was. Sommige professoren behandelden haar met neerbuigendheid, anderen met openlijke achterdocht. Maar Claire bleek een felle en beschermende mentor te zijn, en Helena ontdekte dat ze een vastberadenheid bezat, waarvan ze zich niet bewust was. En voordat je denkt dat dit verhaal te mooi is om waar te zijn, laat ik je iets zeggen. Zulke verhalen gebeuren elke dag, om ons heen. Gewoon mensen ontdekken, beating gewoon talen, brekken barrière de onoverbrugbaar leken, bewijzen dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen. Als deze verhalen van overwinning en transformatie je hart raken zoals ze het mijne raakten, abonneer je dan op het kanaal en activeer het belletje voor notificaties. Want ik geloof er sterk in dat we deze verhalen van hoop moeten delen, vooral in een wereld die ons vaak laat vergeten wat we zelf allemaal in ons hebben. Elke like, elk commentaar, elke inschrijving helpt deze verhalen bij mensen te komen, die misschien moeten horen dat hun eigen transformatiereis mogelijk is. Laten we samen verder gaan in deze missie om hoop en inspiratie te verspreiden. Maar laten we teruggaan naar Helena. 6 maanden na die transformerende middag bereidde ze zich voor, op haar eerste officiële recital. Niet als beginnende studente, maar als gevraagde artieste op een speciaal evenement van de stichting Dubois. Het programma omvatte een stuk van Chopin, een van Debussy en op aandringen van Claire, een eigen compositie van Helena. Op de avond van het recital stond Helena achter de schermen van hetzelfde podium waar ze voor het laatst 15 jaar geleden had gespeeld. Haar handen, nu zacht dankzij de zorg die een professionele muzikus nodig heeft, trilden lichtjes. De elegante zwarte jurk die Claire had aangedrongen dat ze zou kopen, voelde nog steeds vreemd aan, alsof hij van iemand anders was. Zenuwachtig, vroeg Claire, naast haar verschijnend. Beangstigd, gaf Helena toe. Geweldig, dat betekent dat je het belangrijk vindt. Claire corrigeerde een onzichtbare plooi in Helena's jurk. Onthoud, je bent hier niet om iemand te imponeren. Je bent hier om je verhaal te vertellen, en jouw verhaal verdient het om gehoord te worden. Helena knikte en haalde diep adem. Ze kon het gemompel van het publiek aan de andere kant van het gordijn horen. Ze wist dat Anton er was. Claire had hem persoonlijk uitgenodigd. Ze wist ook dat er journalisten waren, andere muzikanten, belangrijke mensen uit de muziekwereld. Maar vooral wist ze dat er gewone mensen waren, mensen die in haar verhaal misschien een weerspiegeling zagen van hun eigen onbenutte mogelijkheden. Toen haar naam werd aangekondigd en de gordijnen opengingen, liep Helena met een gratie die ze in de maanden van training had ontwikkeld naar de piano. Ze ging zitten, regelde de kruk, legde haar handen op de toetsen en even stond ze toe zichzelf naar het publiek te kijken. Daar zat Anton op de eerste rij, zijn uitdrukking toonde nog steeds ongemak bij de wending die zijn vroegere schoonmaakster had genomen. Naast hem glimlachte Claire bemoedigend. En verspreid over het publiek zag Helena nieuwsgierige, sceptische, hoopvolle gezichten. Ze begon met Chopin. De nocturne in S majeur stroomde van haar vingers met een tederheid en diepte die het publiek volledig stilmaakte. Het was niet alleen techniek, hoewel haar techniek drastisch was verbeterd. Het was een volwassen, emotionele, beleefde interpretatie. Het stuk van Debussy volgde, Clair de Lune, gekozen omdat Helena zei dat ze zich zo voelde als maanlicht, zacht maar doordringend verlichtend donkere hoeken die jarenlang verborgen waren gebleven. En toen kwam het moment waar ze het meest bang voor was, en het meest naar verlangde, haar eigen compositie. Helena had maanden aan dat stuk gewerkt, met de zorgvuldige begeleiding van Claire. Het was het verhaal van haar leven omgezet in muziek. Het begon somber, bijna verstikkend vertegenwoordigend, de jaren van onzichtbaarheid en onderdrukking. Geleidelijk aan introduceerde het elementen van hoop, kleine melodietjes die groeiden en zich ontwikkelden, symboliserend het ontwaken van haar slapende talenten. En het culmineerde in een viering van wedergeboorte, een muzikale verklaring dat het nooit te laat is om te worden wie je werkelijk bent. Toen de laatste noot in de stilte van de zaal weer klonk, hield Helena haar handen op de toetsen, precies zoals ze dat die eerste middag had gedaan.
Maar deze keer, toen ze haar ogen opkeek, zag ze iets heel anders. Het hele publiek stond op. Veel mensen heelden openlijk. Het applaus, toen het eindelijk begon, was oorverdovend, aanhoudend, oprecht. Helena stond langzaam op, nog steeds aan het verwerken wat er net was gebeurd. Claire was de eerste die het podium opkwam en Helena in een stevige omhelzing sloot. Je hebt het gedaan, fluisterde ze in Helena's oor. Je hebt het echt gedaan. Maar de grootste verrassing kwam een paar minuten later, toen Helena achter de schermen complimenten ontving. Anton naderde, en voor het eerst in 15 jaar keek hij haar recht in de ogen. Helena, zijn stem was anders, zachter, bijna nederig. Ik moet mijn excuses aanbieden. Helena bestudeerde hem even. De man die jarenlang haar had vernederd, stond daar kwetsbaar, zijn fouten erkennend. Niet alleen voor de rede woorden, vervolgde Anton, maar voor niet gezien te hebben wie je werkelijk was. Voor toegelaten te hebben dat mijn vooroordelen mij blind maakten voor iets zo buitengewoon. Helena voelde een vreemde rust in haar hart neerdalen. Het was geen triomf die ze voelde, geen wraak. Het was iets die pers vergeving en begrip. Meestro van der Meer, zei ze zachtjes, wij verliezen allemaal soms uit het oog wat echt belangrijk is. Het belangrijkste is wanneer we het weer kunnen zien. Anton knikte, duidelijk geëmotioneerd. Je hebt me vandaag iets geleerd. Iets wat ik was vergeten over muziek, over mensen, hij aarzelde, over nederigheid. In de maanden die volgden, verspreidde het verhaal van Helena zich verbuiten de wereld van de klassieke muziek. Kranten schreven over haar, televisieprogramma's nodigden haar uit, maar belangrijker dan de plotselinge roem waren de brieven die ze begon te ontvangen. Honderden brieven van mensen uit het hele land en daarbuiten, die hun eigen verhalen deelden van vergeten talenten, verlaten dromen en hernieuwde hoop. Een brief in het bijzonder raakte haar diep. Hij kwam van een vrouw van 55, die was gestopt met schilderen toen ze trouwde, tientallen jaren eerder. Uw verhaal herinnerde mij eraan dat het nooit te laat is, schreef ze. Ik heb gisteren verkocht. Ik ga weer beginnen. Helena realiseerde zich, toen dat haar transformatie iets groter was geworden dan haar eigen persoonlijke reis. Het was een symbool van mogelijkheid geworden, een levend bewijs dat onze omstandigheden ons potentieel niet definiëren. Een jaar na het recital dat haar leven veranderde, was Helena terug in het Nationaal Conservatorium. Maar deze keer niet als schoonmaakster of als studente. Claire had voor haar een baan geregeld als speciale docent, werkend met studenten met onconventionele achtergronden, mensen die hun talenten later in hun leven hadden ontdekt, of die sociaal-economische barrière ondervonden bij het ontwikkelen van hun haven. In haar eerste les keek Helena naar de diverse klas voor haar, een buschauffeur van 45, die in zijn vrije tijd countrymuziek componeerde, een huishoudster van 38, die in het kerkkoor zong en droomde van het opnemen van een album, een gepensioneerde van 62, die was begonnen met vioollessen nadat zijn vrouw was overleden. Voordat we beginnen, zei Helena, haar stem nu met een natuurlijk gezag dat ze had ontwikkeld, wil ik dat jullie één ding begrijpen. Jullie zijn hier niet ondanks jullie verhalen. Jullie zijn hier dankzij jullie verhalen. Elke moeilijkheid die jullie hebben meegemaakt, elk obstakel dat jullie hebben overwonnen, elk moment waarop jullie ervoor kozen om jullie dromen niet op te geven. Dat alles maakt deel uit van wat jullie muziek uniek, authentiek en noodzakelijk zal maken. Ze ging achter de piano zitten, diezelfde Steinway, waar alles was begonnen, en speelde de eerste noten van de compositie die ze tijdens dat gedenkwaardige recital had gespeeld. Deze muziek vertelt het verhaal van een vrouw die 15 jaar lang de dromen van anderen heeft schoongemaakt, totdat ze ontdekte dat ze haar eigen dromen nog steeds kon verwezenlijken, zei Helena, haar handen zachtjes over de toetsen bewegend. En nu wil ik jullie verhalen horen, omgezet in muziek. Wat er in die kamer gebeurde, en in alle lessen die volgden, was magisch op een manier die zelfs Helena niet had verwacht. Haar leerlingen leerden niet alleen muziektheorie en techniek, ze ontdekten dat hun levenservaringen
verre van obstakels, juist hun grootste artistieke troeven waren. De buschauffeur componeerde een symfonie geïnspireerd op de ritmes van de stad, de gezichten die hij elke dag in de achteruitkijkspiegel zag, de stille verhalen van de passagiers die hij vervoerde. De huishoudster ontwikkelde een unieke zangstem die gospel met Afrikaanse invloeden vermengde, zingend over waardigheid, weerstand en geloof. De gepensioneerde componeerde stukken voor viool die de pijn van het verlies en de schoonheid van gedeelde herinneringen vastlegden. Helena realiseerde zich dat ze niet alleen muziek doseerde, maar mensen hielp hun leven in kunst te vertalen. En in het proces bleef ze zelf groeien. Elke leerling die onder haar begeleiding transformeerde, herinnerde haar aan haar eigen reis en versterkte haar geloof dat talent geen leeftijd, sociale klasse of omstandigheden kent. 2 jaar na die transformerende middag kreeg Helena een telefoontje dat haar leven opnieuw zou veranderen. Het was van een internationaal bekende muziekproducent die opnames van haar composities had gehoord en de mogelijkheid van een album wilde bespreken. Uw muziek heeft iets wat ik tegenwoordig zelden tegenkom, zei hij tijdens hun eerste ontmoeting. Het vertelt echte verhalen, raakt echte emoties. In een wereld vol gefabriceerde muziek biedt u pure authenticiteit. Het album toen het werd uitgebracht had een impact die zelfs Helena verraste. Het was niet alleen een commercial successes, hoewel dat ook zo was, maar het werd een cultureel fenomeen. De nummers spraken tot mensen die zich vergeten, onzichtbaar en onderschat voelden. Het sprak tot degenen die waren opgehouden met dromen en eren, herinnerd moesten worden dat het nooit te laat was om opnieuw te beginnen. De titeltrack, Ontwaken, werd een onofficieel volkslied voor mensen in een levensfase van verandering. Steungroepen voor werklozen speelden het tijdens hun bijeenkomsten. Rehabilitatiecentra gebruikten het in therapieën. Scholen namen het op in motiverende programma's. Helena begon uitnodigingen te ontvangen om lezingen te geven op universiteiten, in bedrijven en op evenementen over persoonlijke ontwikkeling. Maar het meest betekenisvolle moment kwam misschien wel 3 jaar later, toen Helena werd uitgenodigd om in de Carnegie Hall in New York te spelen. Het was de hoogtepunt waar elke klassieke musicus van droomt, de ultieme erkenning dat ze niet alleen haar omstandigheden had overwonnen, maar zich had gevestigd als een wereldberoemde artiest. Op de avond van het concert, terwijl ze zich in haar kleedkamer voorbereidde, dacht Helena terug aan de buitengewone reis die ze had gemaakt. Van onzichtbare schoonmaakster tot internationale artiest. Het leek onmogelijk, en toch was het gebeurd. Nog belangrijker was dat ze wist dat haar verhaal duizenden anderen had geïnspireerd om hun eigen wedergeboorte na te streven. Claire, nu een dierbare vriendin naast mentor, kwam de kleedkamer binnen met een boeket bloemen. Hoe voel je je? Vroeg ze. Dankbaar, antwoordde Helena, zonder te aarzelen. Dankbaar voor elk moeilijk moment dat me hier heeft gebracht. Dankbaar voor elke persoon die in me geloofde, toen ik zelf niet in mezelf kon geloven. Dankbaar zelfs voor Anton en zijn vreedheid, want zonder hem had ik misschien nooit de kracht gevonden om op te staan. Claire glimlachte. Weet je, toen ik je 3 jaar geleden in die kamer ontmoette, zag ik uitzonderlijk muzikaal talent. Maar wat ik niet verwachtte, was een persoon met zo'n diepe wijsheid te ontdekken. Je bent veel meer geworden dan een briljante musicus, Helena. Je bent een kracht van transformatie in de wereld geworden. Toen Helena het podium van de concertgebouw betrad die avond, werd ze onthaald met een ovatie die minutenlang duurde. In het publiek zaten internationale muziekcritici, beroemdheden, andere genommeerde muzici. Maar Helena wist dat er ook gewone mensen aanwezig waren, mensen die geraakt waren door haar verhaal en deze viering van menselijke mogelijkheden persoonlijk wilden meemaken. Ze speelde een programma met haar grootste hits, enkele klassieke stukken die ze door de jaren heen had geperfectioneerd, en debuteerde met een nieuwe compositie die ze speciaal voor die avond had geschreven. Het stuk, getiteld Dankbaarheid, was haar liefdesbrief aan iedereen die deel had uitgemaakt van haar reis, van Carmen, haar oma die de eerste muzikale zaadjes in haar hart had geplant,
tot elke leerling die ze had onderwezen en die op haar beurt haar iets had geleerd. Maar het meest ontroerende moment kwam aan het einde, toen Helena iets onverwachts deed. In plaats van gewoon te buigen en van het podium te gaan, liep ze naar de microfoon. Bijna 4 jaar geleden, zei ze, haar stem galmde door de majestueuze zaal, was ik een onzichtbare vrouw die de dromen van anderen schoonmaakte, omdat ik vergeten was dat ik zelf dromen had. Vanavond sta ik hier niet alleen als bewijs dat een nieuw begin mogelijk is, maar ook als getuige dat ieder van jullie mogelijkheden in zich draagt, die jullie je misschien niet eens kunnen voorstellen. Ze hield een pauze, kijkend naar het stilzwijgende publiek. Als mijn verhaal iets heeft geleerd, dan is het wel dat we nooit alleen maar zijn, wat de omstandigheden ons hebben opgedrongen. We zijn ook wat we kiezen te worden, wanneer we de moed vinden om ons te herinneren wie we werkelijk zijn. Aan iedereen die luistert en zich gevangen, vergeten of onderzat voelt, weet dat jullie moment dichterbij kan zijn dan je denkt. Soms volstaat een middag, een ontmoeting, een besluit om niet langer te accepteren dat anderen je waarde bepalen. De stilte die volgde was totaal, alsof het hele publiek zijn adem inhield. En toen, langzaam persoon voor persoon, stond de hele zaal op in een ovatie die geen einde leek te kennen. Achter de schermen, na het concert, werd Helena omringd door journalisten, fans en andere muzici die haar wilden feliciteren. Maar te midden van de drukte trok een bekende figuur haar aandacht. Het was Anton, ouder, bescheidener, geduldig wachtend op zijn beurt om met haar te spreken. Toen ze eindelijk alleen waren, zei hij, Helena, ik wilde je laten weten dat je ook mijn leven hebt veranderd. Na die avond 4 jaar geleden heb ik alles heroverwogen, hoe ik met mensen omga, hoe ik naar talent kijk, hoe ik menselijke waarde definieer. Ik ben een programma begonnen aan het conservatorium om talenten op onverwachte plaatsen te identificeren en te koesteren. We hebben al 12 uitzonderlijke muzici ontdekt, die zonder dit initiatief onzichtbaar zouden zijn gebleven. Helena voelde haar ogen vol tranen lopen. Anton, dit is geweldig. Het is jouw erfenis, zei hij. Je hebt niet alleen je eigen leven veranderd, je hebt golven van verandering gecreëerd, die zich door generaties heen zullen blijven verspreiden. Jaren gingen voorbij. Helena bleef spelen, lesgeven en inspireren. Haar instituut voor laatbloeiers breidde zich internationaal uit. Ze trouwde met een geschiedenisleraar die ze ontmoette tijdens een van haar lezingen, een vriendelijke man die haar evenzeer lief had om de buitengewone vrouw die ze was geworden als om de moedige reis die ze had afgelegd om daar te komen. Op 50-jarige leeftijd publiceerde Helena een autobiografie die een wereldwijde bestseller werd. Niet omdat haar verhaal uniek was, hoewel het opmerkelijk was, maar omdat het iets universeels vertegenwoordigde. De kracht om opnieuw te beginnen, te weigeren gedefinieerd te worden door de beperkingen die anderen opleggen, om licht te vinden zelfs in de diepste duisternis. Op een stille middag, bijna een decennium na die eerste transformerende uitvoering, zat Helena in haar privéstudio aan een nieuwe compositie te werken. De muren waren bedekt met foto's, zij met haar leerlingen, op het podium van de concertgebouw, prijzen in ontvangst nemend, maar vooral beelden van gewone mensen die geraakt waren door haar verhaal en de moed hadden gevonden om hun eigen onmogelijke dromen na te jagen. Ze stopte even met spelen en keek naar buiten. Buiten ging het dagelijkse leven gewoon door. Mensen gingen heen en weer van hun werk. Kinderen speelden. De wereld draaide door met zijn gebruikelijke mix van vreugde en verdriet, dromen en teleurstellingen. Maar Helena wist iets wat ze niet altijd had geweten. Elk van die mensen droeg het potentieel voor een buitengewone transformatie in zich. Elk van hen had een unieke melodie die ontdekt moest worden, een verhaal dat verteld moest worden, een talent dat moest bloeien. Ze keerde terug naar de piano en begon een nieuwe melodie te spelen, geboren op dat moment. Het was een lied over hoop, niet de naïeve hoop dat alles makkelijk zou zijn, maar de volwassen hoop dat alles mogelijk was voor wie moedig genoeg was om het te proberen. Terwijl ze speelde, dacht Helena aan Carmen,
haar oma, die zoveel jaren geleden de eerste muzikale zaadjes in haar hart had geplant. Ze dacht aan Claire, die potentieel had gezien, waar anderen alleen een schoonmaakster zagen. Ze dacht aan al haar leerlingen, die het hadden aangedurfd om opnieuw te dromen. Ze dacht zelfs aan Anton, wiens aanvankelijke vreedheid ironisch genoeg haar transformatie had gecatalyseerd. En vooral dacht ze aan alle mensen die nog steeds daarbuiten waren, op vergeten pleinen, in banen die hen onzichtbaar lieten voelen, onontdekte talenten en niet gerealiseerde dromen dragend, wachtend op hun eigen moment van ontwaken. De muziek die van haar vingers vloeide, was voor hen. In belofte dat het nooit te laat, nooit te onmogelijk, nooit te onwaarschijnlijk was. In herinnering dat de meest buitengewone transformaties soms beginnen op de meest gewone plaatsen, met de meest onwaarschijnlijke mensen, op de meest onverwachte momenten. Toen de laatste noten in de stille lucht van de studio weghipten, glimlachte Helena. Buiten draaide de wereld door, vol oneindige mogelijkheden, die wachten om ontdekt te worden. En zij, ooit een onzichtbare vrouw, die de dromen van anderen schoonmaakte, was nu een hoedster van die mogelijkheden, een levend bewijs dat het leven altijd een tweede kans biedt aan diegenen, die moedig genoeg zijn om die te omarmen. Het verhaal van Helena was groter geworden dan zijzelf. Het was een licht geworden in de wereld, paden verlichtend voor anderen, die in duisternis wandelden, iedereen eraan herinnerend, dat binnen in elke gewone persoon het potentieel schuilt voor iets buitengewoons, wachtend op het juiste moment, de juiste persoon, de juiste moed om te ontwaken.